Welkom terug en leuk dat je weer kijkt hier op het Bierkanaal van Nederland. Nou, niet zozeer het Bierkanaal. Het is één van de vele bierkanalen. Maar samen, ik, Biergeek Holland, me dus. Samen met Thomas Opent en Dutch Biergeek vormen wij de Dutch Beer Collective. En wij werden in contact gebracht. Nee, ze kwamen in contact met ons. En ons, Dutch Beer Collective, die reageerden, ja, waarom niet? Stuur maar wat op. Oftewel, mensen die hadden zoiets van, we willen Dutch Beer Collective wat bier toesturen. Dat gebeurt wel vaker. En meestal gaat het of de ene keer gaat het naar Gerben, Dutch Beer Geek. De andere keer naar Thomas Opent. En de andere keer naar mij. Maar deze brouwerij had zoiets van, ik stuur jullie alle drie gewoon. What? Alle drie? Waren in totaal twee verschillende bieren. En per bier dus twee stuks, dus vier bieren. Vier. Er zat ook een mooi glas bij en een opener mensen. Top. Waar gaat het om? Vandaag Hoekbier Holter Blond. Check it out. Holter Blond? Ja, toch? Holter Blond. Ja. Donders lekker bier. Dat gaan we ervaren. Kan ik nu nog niet zeggen, maar dat gaan we zeker ervaren. Staat op. Fris en blond bier uit Holten. Holten bier. Op de prachtige Holtenberg leeft dit geheimzinnige, markante beest, de Das. Zo'n bijzonder blond-zwart verschijning verdient een eigen bier, vinden wij. Holterbier, Holterblond, Das donders lekker blond bier. Proost. Nice. Eigenschappen. Holterblond is een soepele dorslesser met een fris en fruitig karakter. Ongefilterd, bovengistend bier dat op de fles is gerijpt. Gelieve koel en donker en staand te bewaren. 6% aan alcohol. Etiket. Prima. Staat erop, de Das. Ja, ziet er goed uit. En uiteraard lekker koud, mensen. Want ja, het is nu toch wel een beetje broeierig warm. Ik weet het. De ene review zegt hij, het is koud, het regent. De andere is het, ja, weet je, Nederlandse zomers. Valt niet altijd mee. Daarbij kregen we ook nog proper glassware. Hell yeah. En proper openmaken ding. Ja, laten we snel openmaken. Overigens, dit is de dop. Kan niet missen. Here we go. En ik ben altijd in voor een lekker blondje. Je snapt wat ik bedoel, hè? Lekker blondje. Lekker blondje. laten we snel inschenken. Alright. Nou, wat ik al zei, 6% aan alcohol. Ongefilterd. Eens kijken of je er helemaal in past. Nee, dat gaat niet helemaal lukken. Maar dat maakt niet uit. Alright. Nou ja, goed. Je kan zien dat hij niet ongefilterd is. Of dat hij ongefilterd is. Niet is tegenstrijdig. Snap ik. Hij is mooi, heeft een mooi waasje over zich. Prachtige, mooie witte schuimkraag. Kleine belletjes. Gewoon echt eigenlijk. Ja, gewoon de perfecte schuimkraag. Ja. Ik kan er niks over zeggen. Kraak lekker. Als je het kan horen. Oké. Okay. Kleur. Ja, redelijk typerende blond kleur. Heeft ook wel iets weg van een pilskleur. Mooi kleurtje. We gaan hem snel ruiken. Here we go. Ja, ruikt goed. Ruikt goed. Ruikt zeker ook moutig. Even kijken hoor. Water, gerstemout, hop, perlen en zaashop en gist. Oké, perlen en zaashop gebruikt voor dit bier. Ruikt fris, fruitig. Ook wel een beetje moutig. Dus een beetje dat, ja, dat moutige komt goed terug. Ja, hoe kan je dat anders beter bewoorden? Beetje licht bittertje-achtig. Ruikt prima. We gaan hem snel proeven. Het is warm. En je moet goed blijven drinken. Proost. Precies wat het label zegt.
precies wat het label aangeeft. Inderdaad. Hij is inderdaad moutig. Maar zeker fris. Heeft wel een iets drogere afdronk. Hij is gewoon lekker. Lekker fris. Licht fruitig. Inderdaad echt een dorstlesser. Ja, kan niet missen. Hij is wel heel strak. En Remy, wat bedoel je met strak? Maar hij is gewoon... Hij is solide. Zegt dat wat? Hij is gewoon... Weet je, je proeft hem. En je krijgt gewoon alle tonen in één keer. Hij is gewoon... ja, hij klopt. Hij klopt. Het is een lekker blondje. Niks mis mee. Ja, heb ik nog kritieke punten? Het enige wat ik denk als ik een kritiek puntje heb, het is één van de vele. En één van de vele bedoel ik, het is niet een uitgesproken, zo van, ja, dit is echt een hoekbier. Dat niet. Er zijn er meer van dit soort type bieren. Maar desalniettemin, hij klopt. Hij klopt. Hij is wel echt mooi. Hij is mooi in balans. Lekker bier. Lekker vooral met dit soort warme dagen. Cijfer. Als ik een cijfer aan dit bier moet geven, krijgt van mij 7. Gewoon tussen voldoende en ruim voldoende. Mooi cijfer, mooi bier. Niet te gek, niet te spastisch. Lekker. Ik ga hem in ieder geval lekker opdrinken. Ik wil jou bedanken voor het kijken. En ik wil uiteraard Hoekbier enorm bedanken voor dit bier. Wellicht dat Thomas en Gerben deze ook nog gaan reviewen. Ja, ik ben benieuwd wat hun er ook van vinden. Ik bedoel, blijven broeders. Jullie blijven broeders. Ben je nog niet geabonneerd? Druk even op abonneren. Ja, en dan zie ik je de volgende keer wel weer, denk ik. Ik ga in ieder geval lekker op drinken. Nogmaals bedankt voor het kijken en proost.